Dankjewel Marcel. Ik kan nog even ter aanvulling zeggen dat het dankzij Marcel is dat ik hier sta. Eigenlijk had ik een groot project op het oog met het uit de lucht halen van CO2. Toen ik op een gegeven moment tijd kreeg, liep ik daar tegenaan en ik vertrouwde eigenlijk wel dat wat ze daarboven allemaal zeiden, dat dat verhaal klopte. En ik hoorde van een project om CO2 uit de lucht te halen met ijzer. Dat hoeft hij maar in de oceaan te strooien. En alle algen die namen het CO2 op. Dan gingen ze dood en dan zakte de hele boel. Die zakte naar de bodem en dan was het kwijt. Maar dat mocht niet, want er waren regels dat je niet de oceaan mocht vervuilen. Vond ik een beetje raar. En die regels waren ook nog eens een keertje gemaakt in de tijd dat ze met het Kyoto-protocol bezig waren. Vond vreemd. Want als er zo'n simpele methode is, waarom dan niet te gebruiken? Enfin, mijn belangstelling was gewekt. En ik ging eens kijken naar andere methoden om CO2 uit de lucht te halen. En er was een Nederlands professor, Olaf Schuiling. En die zei, joh, je moet gewoon olivijn gebruiken. Hij was geoloog. Hij zei, en vroeger, in voorgaande tijden, geologische tijden, kwam olivijn aan de oppervlakte, dat ging zich binden met CO2 en die CO2 werd uit de lucht gehaald. Dus een hele normale methode. Dus ik denk, nou, daar kan ik wat mee. Nou, lang verhaal kort. Brazilië gaf een goede mogelijkheid, daar was lekker warm. Daar had je grote rivieren, daar kon je grote hoeveelheden olivijn fijn gemalen instorten. Moest je wat stuwdammen bouwen, moest je wat mijngebieden aanleggen. Miljardenprojectje. En toen dacht ik, leuk project. Professor Honderd ook een leuk project, maar laat ik even checken voordat ik zoveel gemeenschapsgeld daar tegenaan ga smijten. En toen heb ik het boek van Marcel, De Staat van het Klimaat, een tweede keer gelezen, regel voor regel. En ik vond het een perfect boek, geen spel tussen te krijgen, er klopte geen fluit van die hockeystick. En toen bleef ik zitten met de vraag, nou als het dan niet CO2 is, hoe werkt het klimaat dan wel? Ik ben nu 10 jaar verder. 10 jaar lezen, honderden wetenschappelijke artikels, duizenden verhalen over wetenschappelijke artikels, tienduizenden commentaren, bezoek aan conferenties, mijn eigen onderzoek. Als ik vragen had van dingen waar ik niets van snapte, dan schreef ik een of andere zeer hoge professor aan, een zeer well-estimated professor. En meestal kreeg ik bericht, eigenlijk ging ik altijd voor de beste. En ik leerde steeds meer, maar het duurde heel lang voordat het kwartje echt viel. Hier staat een antwoord op het kwartje. Er is weliswaar 1 molecuul belangrijk, maar het is een ander molecuul. Daar komt mijn verhaal. Dit konden jullie zojuist zien. En het is de dynamiek van waterdamp. En je kon het zien bewegen, dat was gedurende een jaar. Waterdamp is verschrikkelijk actief en waterdamp reageert op temperatuur. Het is hetzelfde als bij ons. Als wij het warm krijgen, dan gaan wij ook water verdampen en daardoor koelen we af. En die functie heeft waterdamp voor het aardoppervlak ook. En moet goed bedenken, bij alles wat ik zeg, ik probeer het simpel te vertellen, maar bij alles wat ik zeg, ga ik altijd van de temperatuur van het aardoppervlak uit. Niet van de aarde. Dat kan overal zijn. En het kan in de winter zijn, kan in de zomer zijn. En de gemiddelde hebben we eigenlijk ook niet zoveel aan. Temperatuur van het oppervlak, dat is waar het over gaat. En daar reageert waterdamp op. Dit zijn niet de wolken. Die vind je ook op de pool. Dit is echt de hoeveelheid waterdamp in een animatie. En dit is de situatie, je ziet het rechtsbovenin staan, van februari 1. Ga ik naar een half jaar later, krijg je dit plaatje. Ik ga nog even terug. Een half jaar later staat de zon noordelijker op de bol. Dan is het hier heel veel warmer. En wat zie je qua hoeveelheid waterdamp? Gigantisch veel. Waterdamp reageert op temperatuur en het heeft een hele belangrijke functie voor de temperatuur. Dat zien we verder. Waterdamp heeft nog veel meer functies. Kijk maar. Nee, ik zal eerst nog een plaatje, sorry.
Waar vinden we allemaal waterdamp? Waterdamp is het molecuul wat het meest aan het aardoppervlak te vinden is van alle moleculen. Denk maar aan de oceanen. 70%, 71% is oceaan, alleen maar water. Allemaal aan het verdampen. Dus het watermolecuul vinden we al hier op 70%. We vinden het ook in de vorm van bewolking. We vinden het ook in de vorm van ijs en sneeuw op bergen. En we vinden het ook op het land, want alle plantengroei die kan alleen maar dankzij het gevolg van waterdamp neerslag bestaan. Watermoleculen vinden we overal en ze hebben overal iets te maken met temperatuur. Of ze worden veroorzaakt door temperatuur, de vorm waarin, of ze beïnvloeden de temperatuur zelf. Ik heb het proberen samen te vatten zo simpel mogelijk in 5 punten. Daar komen ze. H2O domineert het broeikaseffect. Iedereen denkt CO2. Nee. Dit getal komt uit het laatste IPCC-rapport. Je weet, ze zijn 10.000 pagina's groot. Staat ergens een paar regeltjes, quizzen te vinden. 75% van het broeikaseffect wordt door het H2O-molecuul veroorzaakt. Hetzij in de vorm van waterdamp, hetzij in de vorm van bewolking. Bewolking vangt ook ontzettend veel oppervlaktestraling op. Puntje 2. Verdamping is ook de belangrijkste koeler van het aardoppervlak. Ik kom daar straks op terug met de cijfers en dan kan je het ook zien. Op zichzelf is verdamping al verantwoordelijk voor 50% van alles wat er van de zon geabsorbeerd wordt. Op zichzelf al. Puntje 3. Je zag die beweging net al in die video. En je moest al heel goed denken aan allerlei beelden die je op tv ziet van depressies die langskomen. Je zag dat beeld alweer terug. H2O bepaalt bijna alles in het weer. En we weten dat klimaat is het gemiddelde van 30 jaar weer. Dus als H2O alles bepaalt in het weer, dan moet het dus ook belangrijk zijn voor het klimaat. H2O, als er veel waterdamp in de lucht zit, dan krijg je lage drukgebieden. Waterdamp is een zeer licht molecuul. H2O, H2 weegt bijna niks. O is er maar eentje. Normaal zuurstof is O2. Dat is veel zwaarder, een O2 molecuul, dan H2O. Het gevolg is dat lucht met veel waterdamp, je zag net die lucht met veel waterdamp op bepaalde plaatsen geconcentreerd zijn, dat stijgt op als een ballonnetje. Dan heb je een lage drukgebied, want in die hele kolom zitten heel veel lichte moleculen. Waar droge lucht is en koude lucht, daar heb je een hoge drukgebied. En daar draait de wind precies andersom. Dus het is heel belangrijk waar je veel waterdamp vindt en waar weinig, bepaalt alles in het weer. Boven de aardoppervlak, dus tussen het oppervlak en de stratosfeer, heb je de weerlaag. Troposfeer, met allemaal turbulentie. Dat bepaalt ook de inkomende en uitgaande straling. Denk maar aan de zonneschijn die naar binnen probeert te komen. 25% wordt al weggekaast door de bewolking. En dan nog zo'n 25% iets in die richting, ik geef een grote lijn. Dat wordt geabsorbeerd door waterdamp, grotendeels waterdamp en wat andere verontreinigingen in de lucht. Dus maar de helft van de zonneschijn komt op de aardkorst terecht en wordt daar geabsorbeerd. En de weg terug met lange golfstraling, dat is een ander soort straling, is nog veel moeilijker. Er komt eigenlijk, ik zal het zo laten zien, maar 5% van alles wat er door de aardkorst wordt uitgestraald, komt daar in die bovenlaag. Dus we hebben een gigantisch broeikaseffect. Enorm. Nummer 5. Dit zijn mijn conclusies. Achteraf, als ik het hele verhaal verteld heb, begrijpt u het wat meer. Temperatuur bepaalt de hoeveelheid waterdamp. En de hoeveelheid waterdamp bepaalt de temperatuur. Die twee hangen aan elkaar. Dus niet ergens anders aan. Even
met al die watermoleculen die we aan het oppervlak vinden, water in de oceanen. Wat weten we daarvan? Die hebben een jaarlijkse maximumtemperatuur van 30 graden Celsius. Wat je er ook mee doet met die oceanen. Op het moment dat het boven de 25 graden is, krijg je processen, waar ik het ook straks nog eventjes over zeg, maar die zorgen voor zoveel koeling dat jaar rond een oceaan, een open oceaan, nooit warmer wordt en kan worden dan 30 graden Celsius. Dus er zit een maximum aan de temperatuur die het aardoppervlak kan bereiken op 70% van het aardoppervlak. Lijkt me een belangrijk feit. Een ander belangrijk feit, ook bepaald door het H2O-molecuul, is dat de oceaantemperatuur nooit lager wordt dan min 1,8 graden. Dat is de temperatuur waarbij een laag zeeijs wordt gevormd in de koude gebieden. En die laag zeeijs die werkt als een deksel bovenop de oceaan. Alles wat eronder zit is eigenlijk beschermd tegen groot warmteverlies. Dus als nou de aarde aan het afkoelen is richting Snowball Earth, dan krijg je zoveel zeeijs dat de oceaan eronder toch mooi min 1,8, maar waarschijnlijk warmer 0, 1, 2, 3 graden wordt. Dus afkoelen naar Snowball Earth, ik geloof er niet in. Kan gewoon niet. Niet toevallig is de gemiddelde temperatuur van de aarde 288 K of 15 graden Celsius. Dat is ergens tussen die twee oceaantemperaturen in. Dat kan wat omhoog, dat kan wat omlaag. Maar H2O, H2O, H2O. Ik heb even gekeken naar de cijfers die specifiek voor oceanen gelden. Die zijn iets anders als de algemene cijfers. Oceanen absorberen wat meer, 170 watt per vierkante meter. Maar hoe verliezen ze nou al die energie die er iedere dag weer ingaat? Wij denken altijd aan straling. Wij koelen af door straling. Nou, de oceaan niet hoor. De oceaan verliest maar 53 watt per vierkante meter middels straling. En daarvan wordt nog een heel groot gedeelte vlak daarboven weer geabsorbeerd. Dit is netto verlies trouwens. Er gaat wat heen en weer, maar dit is netto. Door conductie verliest de oceaan een klein beetje, 16 watt per vierkante meter, maar 100 watt van de 170 wordt weer verloren door verdamping. Precies. Moet je eens voorstellen dat wij een oceaan hebben? Dit is een gedachte-experiment. Ik ga het niet helemaal uitleggen, maar ik geef het even mee. Jullie worden morgenochtend wakker. Je gaat naar de zee en je ziet dat de bovenste 10 meter van de oceaan door mij vervangen is door een laag transparante olie. Je weet, olie verdampt nauwelijks. Maar de zon kan er net zo makkelijk in. Ga vannacht maar eens nadenken over wat dat betekent voor de temperatuur van de oceaan als die constant warmte kan opnemen en die 100 watt per vierkante meter niet kan verliezen. En dan zeggen ze dus dat het de atmosfeer is die de temperatuur bepaalt. Ik denk het niet. Dit is een kaartje van de IPCC. Een recente versie daarvan. Dit vind je ergens in de Frequent Asked Questions. En de belangrijkste getallen is dat voor de hele aarde hier die 161 watt per vierkante meter wordt geabsorbeerd. Dat is wereldwijd gemiddeld, hele jaar gemiddeld, alle breedtegraden gemiddeld. En hier zie je het getal wat er van al die warmte die door de aarde wordt uitgestraald, omdat we zo'n lekker broeikaseffect hebben, is het warm en wordt er heel veel uitgestraald, maar bijna niets bereikt daarvan rechtstreeks op hetzelfde moment dat er weer 161 ingepompt wordt, de ruimte. Dus dat betekent dat de aarde een probleem heeft. Want dat zou betekenen dat er iedere fractie van het moment dat er 161 watt wordt opgenomen, blijft met 140 watt zitten. Wat heeft de aarde daarvoor truc voor bedacht? Nou, daar gaat het volgende over. Ik weet niet of we daar gelijk. Ja, hier zie je dat beeld nog eventjes.
Door die weerlaag gaat dus maar 22 watt per vierkante meter omhoog. Maar er gaat wel 161 naar beneden, terwijl we met 341 zijn begonnen. Dus die weerlaag, waar H2O de grootste rol speelt, die bepaalt ook het broeikaseffect. En die bepaalt ook de temperatuur. En als er dus niet een mechanisme zou zijn die die energie van beneden naar boven brengt, dan zou het bloedje heet worden hier. Hier zie je wat er eigenlijk naar boven wordt, moet, met straling. En dat heeft ook te maken met het feit dat er ook door de atmosfeer nog een hele hoop wordt geabsorbeerd, meer dan. Dus in surplus van wat er al door het oppervlak wordt geabsorbeerd. Dit moet omhoog en dat gaat ook omhoog. Maar waarom vanaf hier boven de wolken? Ze tekenen dit heel correct boven de bewolking. Boven de bewolking, daar is de waterdamp die gecondenseerd is, die is naar beneden geregend. Daarboven zit dus gewoon heel weinig waterdamp, er zit heel weinig broeikasgas. Dus als die bewolking van de top uitstraalt, of de waterdamp die straalt uit naar boven, dan kan een behoorlijk groot gedeelte daarvan wel naar de ruimte. Dus we moeten iets hebben wat de energie die hier wel waar naar boven gaat, maar gelijk weer wordt geabsorbeerd, die daarheen gaat. Dat is het volgende systeem. Dit is het stukje wat geldt voor de tropen. Dit zijn twee Hadley-cellen. We staan hier ongeveer op de evenaar. En we kijken pal naar het oosten, over Zuid-Amerika heen, over de Amazone heen, richting Atlantische Oceaan, Afrika enzovoort. Hier zie je nog even Midden-Amerika en hier zie je Florida en dan heb je enig idee. Wat gebeurt er? In het Amazonegebied, vochtig, en ook in de tropische oceanen, verdampt verschrikkelijk veel water. Die lichte waterdamp die gaat omhoog, neemt ook de voelbare warmte mee omhoog. De latente warmte die condenseert hierbovenin, komt weer vrij en laat de lucht nog meer stijgen tot wel zo'n 15, 18 kilometer hoogte. En die warmte die op een gegeven moment hier aanwezig is, die zit boven de laag met het meeste broeikaseffect. En vandaar kan die wel uitstralen. En wanneer komt dit proces van opstijging nou goed op gang? Boven de 25 graden. En bij 30 graden gaat dit proces in de turbostand. Dat is dus net als de airco die we hier hebben. Op het moment dat het hier zo warm wordt dat de thermostaat aangaat, gaat die airco aan, wordt het nog warmer. Als die goed is, gaat die harder draaien, de airco. De aarde heeft precies zo'n systeem. En dit verhaal was al beschreven bijvoorbeeld in 2010 door Willis Essenbach. Nul belangstelling. Maar de aarde heeft dus zijn limiet. Wat er aan lucht omhoog gaat, warmte omhoog gaat door het noodventiel, dat heet convectie. En daarvoor is die waterdamp dus van het grootste belang. En waterdamp hangt dan weer af van de hoeveelheid temperatuur. Dus als er een overtemperatuur is, krijgen we automatisch koeling. Nou, wat hier extra getekend is deze weerlaag. Daar wordt de temperatuur gewoon gecontroleerd door H2O op talloze manieren. Daarboven zit de radiatieve laag, waar radiation, dus straling, echt de temperatuur bepaalt, zowel wat er binnenkomt als wat er uitgaat. Maar ja, dat zit boven de hoogte waar onze vliegtuigen vliegen. Daar hebben we aan het oppervlak niet zo gek veel mee te maken. Dus straling daarboven, oké. Wat er aan het oppervlak gebeurt, dat is belangrijk. De weergoden hielpen mij vandaag. Vlak voordat ik hierheen ging, stortbui. Ik denk, hey, interessant. Convectie, koeling. Ik gelijk naar de kaartjes gekeken. Dit zijn de kaartjes van vanmiddag.
16:10. Je ziet hier vanuit het zuidwesten van de zee vochtige lucht, wat koelere lucht ook, die naar het land komt. Het was boven de 25 graden, ik zat wat eerder in de auto, 30,5. Eind van de middag ging ik weer hierheen, 19,5. Na de bui. Hier zie je dus de kracht, de koelende kracht van convectie. En ik heb nog even het kaartje van hetzelfde moment van de KNMI erbij gepakt. En dan zie je dat hier nog steeds temperatuur van 30 graden gemeten wordt. Maar hier, waar de buien net voorbij zijn, 20,5, als ik me niet vergis, 20 graden. En in Zeeland zelfs nog ietsje lager. Dus als je het nou hebt over de kracht van convectie als koeling, dan is dit een prachtig voorbeeld. En we hebben het hier ook, vooral als het boven de 25 graden wordt. En dan geeft de KNMI ook aan, vanmiddag, als het boven de 25 graden stijgt, met vochtige lucht uit het zuiden, kunnen onweersbuien ontstaan. Koeling. Maar als het droge lucht is, die uit het oosten komt, dan niet. Waterdamp. Eigenlijk heeft de aarde dus twee temperatuursystemen. Wij leren altijd één gebaseerd op straling. Nee. De oceaan heeft sowieso zijn eigen temperatuursysteem. Schakelt de verdamping uit en hij wordt warmer. En met minder verdamping. Ja, of met meer verdamping. Nee, sorry. Ja, met meer verdamping wordt hij koeler. De laag daaromheen, de weerlaag, die is door waterdamp gecontroleerd. Daar bepaalt waterdamp gewoon de temperatuur. En pas daarbuiten, daar speelt straling een hoofdrol. Twee temperatuursystemen. Goed, we gaan even resumeren een beetje. Wat is bekend? H2O domineert het broeikaseffect. Verdamping is de belangrijkste koeler van het aardoppervlak. H2O bepaalt al het weer. De weerlaag bepaalt inkomende en uitgaande straling. En temperatuur bepaalt de hoeveelheid waterdamp. En de hoeveelheid waterdamp, denk maar aan bewolking die op een gegeven moment de zon gaat afsluiten, die bepaalt de temperatuur op aarde. Dus die twee hangen aan elkaar. Dit was de vraag die ik kreeg van vrienden die ik een paar jaar geleden al wat vertelde van wat ik ontdekt had. En ik vertelde toen, ja, waterdamp is het belangrijkste broeikasgas. En dat waren mensen die veel wisten van het milieu, van het weer, klimaat, enzovoort, enzovoort, enzovoort. En de vraag die ik kreeg was, waarom weet ik dit niet? En die vraag is bij mij ook zo rond blijven zingen. Waarom weten de mensen dit niet? Hoe komen wij aan onze kennis van het klimaat? Komt eigenlijk allemaal maar uit één bron. Hier vandaan. IPCC. IPCC is het klimaatpanel van de Verenigde Naties. En die zeggen, wij bereiden voor een comprehensive assessment. Een veelomvattend, eigenlijk suggereren ze allesomvattend verhaal over het klimaat. En toen bedacht ik me van ja, H2O, IPCC, nou, laat ik het maar eens gaan checken wat ze echt zeggen. Ik kwam deze video tegen toen ik wat informatie ging opzoeken. Ze zeggen het allemaal heel mooi. Ik zie het eerste plaatje, ik denk, ha, waterdamp. Over hun laatste rapport, citaat uit de video. Nou, we werken met scientific knowledge on climate change. En we hebben ook inclusief het verleden, het heden en de toekomst. Nou, dat gaat dus echt wel over alles. Waterdamp, bewolking. En wat doen wij? De reports inform policymakers. En die informeren we over wat wetenschappers weten over climate change. Nou, dat moet een veelomvattend verhaal zijn, denk je zo. En wat gaan ze er dan mee doen? Nou, hier vertellen ze dat ze politici
adviseren over van alles en nog wat, over het klimaat. En ze zeggen dan ook nog, IPCC reports are neutral. Ik denk, nou, dat is mooi, neutraal, alles staat erin. With respect to policy choices. Wat ze er dan mee doen met ons verhaal, dat mogen ze zelf weten. Ja, maar het gaat er toch om dat je ook neutraal bent in de informatie die je verschaft. De rapporten geven de meest up-to-date knowledge, kennis. En wij geven een scientific basis om climate change policies vorm te geven en sustainable development goals te bereiken. Is getekend IPCC, Intergovernmental Panel on Climate Change. En toen viel me op, in diezelfde video, 2 minuten, hele mooie video trouwens, prachtige muziek. Je krijgt echt een beeld van, nou, alles is geweldig voor elkaar. Toen viel me dit op. Deze 2 logo's. De een is van de WMO, de World Meteorological Organization. De meteorologen die alles weten van waterdamp, van bewolking, van koeling, van broeikaseffect. Die alles kunnen berekenen met het H2O-molecuul. En ik zag die van de UNEP, de milieugroepering van de Verenigde Naties. En het viel me ook op dat ik 2 logo's niet zag. Die van de Verenigde Naties zelf. En die van de overkoepelende wetenschappelijke organisatie. Die wel gesuggereerd was aan de algemene vergadering van de Verenigde Naties dat wetenschap een heel belangrijke rol zou spelen. En toen is die naam genoemd van de ICSU. Een aantal keren. Wat weten politici en media? Bronvermeldingen van de IPCC ARS laatste rapport, 10.000 pagina's, vermelden 14.000 titels. Die gaan politici niet lezen. Media ook niet. Totaal 10.000 pagina's. Vergeet het maar. Speciaal voor politici en media en anderen schrijft men in de IPCC summaries voor policymakers, en die zijn 25 pagina's, worden vertaald in tal van talen, vrij toegankelijk. Ik denk zelfs niet eens dat iedere politicus dat leest. Veel politici weten eigenlijk genoeg door de constante stroom van dezelfde berichtgeving die hen bereikt. En die bereiken hen ook via de persberichten. En dat wordt weer verder verwaterd door iedereen die daar zijn dingetje over schrijft. En eigenlijk zie je, als je van boven naar beneden gaat, dat steeds de berichtgeving komt steeds verder van de wetenschap zelf af te staan. Ik kom weer terug op mijn H2O-verhaal. Kan het zijn dat er iets vergeten wordt? Bijvoorbeeld H2O. Ik heb de summaries van policymakers van de laatste 2 versies van het IPCC-rapport bekeken. Dat waren 8 summaries van de 3 workgroups en de synthesis. En het woord CO2 en carbon kwamen tezamen 1315 keer voor. En dat andere molecuul wat overal aanwezig is en zo verschrikkelijk belangrijk is in weer en klimaat, 2. Eigenlijk, er staat 1, maar er was er eentje, die heb ik niet meegerekend, want die ging over waterdamp in de stratosfeer. Dat is boven waar de vliegtuigen vliegen. En wat dat nou met de temperatuur van beneden te maken heeft, was maar raadsel. Zeker als je al die andere H2O, die waterdamp, weglaat uit die onderste laag, die troposfeer. Ik denk, nou, ja, niet goed. Ik denk, laat ik ook even kijken hoe dat bij die eerste rapporten was.
van IPCC. Zit daar een patroon in of hoe zit dat? Hoe zit het totaal? Komt het volgende plaatje. 24 summaries. 2127 keer CO2 of carbon. 29 keer H2O. Hoe hou je het uit de boeken, vroeg ik me af. Hoe lukt je dat? Hoe kun je eromheen dat je dit molecuul niet... Hoe kun je eromheen dat je dit molecuul moet beschrijven? En hoe kan het zijn dat wij al 35 jaar geen vraag stellen... Hé, hoe zit het nou met H2O? Misschien komt het dan dat CO2 toch heel veel met het weer doet. Nou heb ik in mijn geografieopleiding, hadden wij ook een vak meteorologie. En dat werd gegeven door een KNMI-deskundige, die zat 3 kilometer verderop in het KNMI-gebouw en die kwam dan bij ons college geven. CO2 is een well-mixed greenhouse gas. Ik heb de naam niet 1 keer gehoord tijdens het hele semester met de colleges. Was in begin 70 jaren. Omdat CO2 wel mixed is, je vindt beneden evenveel als bovenin en op de polen evenveel als in de tropen, heel anders dus als met H2O, ontstaan er geen noemenswaardige atmosferische verschillen die resulteren in specifieke weer. Er zal geen onweersbuien ontstaan, ook geen weerpatroon en een paar promilletjes meer CO2 verandert ook eigenlijk niks. Wat doet CO2 wel? Waarom is het dan zo belangrijk? Nou, toen viel er een kleine weg. CO2 heeft een klein initieel opwarmend effect. 3,7 watt per vierkante meter voor dubbel CO2. Dat duurt tientallen jaren voordat je aan dubbel CO2 zit. Eind van de eeuw of zo. En het is initieel. En initieel betekent... Je krijgt inderdaad een opwarmend effect. Maar hoe lang blijven wij zelf warm als wij ineens naar 38 graden gaan, omdat we bijvoorbeeld 20 minuten hard gelopen hebben? Je gaat transpireren en een half uur later zit je weer gewoon op je 37 graden. Hoe zit het met de aarde? Als CO2 warmte terugstraalt naar het aardoppervlak, hoe lang duurt het voordat de aarde met de koeling reageert? Seconden. Direct. Als dat de oceaan ingaat, het komt niet dieper dan 1/100 millimeter. Het is lange golfstraling, die gaat niet diep. Korte golfstraling wel, lange golf niet. 3,7 is gewoon de norm voor double. Ja, IPCC gebruikt hem ook. Iedereen gebruikt eigenlijk dit getal. En dat zou dan 1 graad initiële opwarming leveren als er dus niets verandert. Maar als de koeling aangaat, verandert er dus wel iets. Nou, ik kom zo'n beetje aan het eind. Samenvat ik in conclusies. H2O domineert broeikaseffect. Verdamping, H2O is de belangrijkste koeler van het oppervlak. H2O bepaalt al het weer. De weerlaag bepaalt de inkomende en uitgaande straling, de hoeveelheid ervan en daarmee de temperatuur. En de temperatuur bepaalt de hoeveelheid waterdamp. En de hoeveelheid waterdamp bepaalt de oppervlaktetemperatuur 1 graad omhoog. En je krijgt 7% meer waterdamp in de lucht. Plus dat je allerlei processen van convectie krijgt waarbij alles wordt afgevoerd naar boven en er weer meer kan verdampen. Dus dat koelingsproces dat gaat bij 1 graadje omhoog verschrikkelijk van start. Conclusies. IPCC informeert politici en media niet omtrent de enorme rol van het H2O-molecuul in weer en klimaat. Objectief gemeten aan de IPCC's die speciaal geschreven zijn voor politici. Politici zijn niet geïnformeerd ook over het H2O-gebaseerde koelsysteem van het aardoppervlak. Misschien herinnert u zich... Het gaat altijd over de opwarming van de aarde. Maar je moet ook weten hoe de koeling werkt.
En pas dan weet je wat het totaal effect is. Wel, ik zou zeggen dank voor uw aandacht. Thank you.